Hebben jullie hem gezien? Bij die Galit en hoe heet dat? Sophie? Ja, Frans Timmermans. Ja, de groengoeroe, zagen jullie hem? Ja, kijk daar een minuutje of weet ik veel. Kwartier, 20 minuten. Kreeg ik gewoon de tijd om even een promo te maken. Bij de NPO, ja. Er werd weinig in de weg gelegd hoor, ja. Maar ja, de groengoeroe zei het volgende, vrienden. Ja, dan moet je opletten hoe dat dan gaat. Hij zei, ik wil wel eens weten van de Nederlanders waarom ze zo chagrijnig zijn. Ja, waarom ze zo somber zijn. Waar is het koele Nederland waar ik zo trots op was? Ja, dat wil hij weten. Ja, nou, hey, groengoeroe. Ten eerste, ik denk niet dat Nederlanders zo chagrijnig zijn als jij zegt. En ook niet zo somber als jij zegt. Nee, dat is niet zo. Maar weet je wat de Nederlanders zijn? Nederlanders zijn een beetje boos. Ja, dat zijn ze. Ze zijn gewoon een beetje boos en zijn teleurgesteld. En zijn het gewoon, de politiek, zijn ze helemaal zat. Heel erg zat. Dat is het, Frans. Ja. En dat komt omdat er gewoon totaal niet aan de burger is gedacht in de politiek. Nee. En ze zijn ook nog eens een keer heel lang voorgelogen. Er wordt A gezegd en er wordt B gedaan, enzovoort, enzovoort. En mensen hebben daar gewoon helemaal de buik van vol. En dat kwam ook mede door jou. Dat ze er helemaal genoeg van hebben. Ja, want jij kwam vanuit daar, vanuit Brussel, met allemaal gedoe over stikstof en klimaat. En daar hadden ze helemaal geen zin in. Dus als jij nu in Nederland, hè, dat wil je graag, hè, want je hebt al gezegd, ik heb enorme geldingsdrang. Ja, zie je vrienden, daar waarschuwde ik al voor. Geldingsdrang, hij heeft enorme ambitie, oh, hij wil zo graag op de plusje weer in Nederland. Oh vrienden, oh, ja, ja, want dat wil hij allemaal gaan doen, hè. Heel veel belasting heffen, overal. Ja, veel belasting. Ja, bedrijven moeten inleveren. Ja, en alle miljonairs die moeten gaan betalen. Ja, en dat zijn allemaal mensen die bedrijven hebben. Nou, en die gaan allemaal heel gaaf Nederland uit. Goed voor de werkgelegenheid. Ja, nee, toppie Frans. Maar dat wil hij allemaal. Want hij wil geld hebben voor zijn klimaatflauwekul. Dus hij wil achter dat klimaat aan en die stikstof en noem het allemaal maar op. Dat gaat hij nu weer doen. En als jij dat gaat doen, hè? Ja. Groengoeroe. Ja, dat ben jij van plan. Nou, dan voorspel ik jou. Dan worden Nederlanders echt chagrijnig. Ja. En heel, heel erg somber.